mijn broer sa boe boe boebas, wari boe boe boebas. Basta wena vito, Dala ilay som danso. Hoe kop ik allemaal zo? Ik was weg, wat nou zit er wat toe? Wie Pikachu? Riep allemaal zo oren toe. Dan ga ik voeren toe, dan ga ik achter toe. Probeer niet ergens van ze huid en zij praat ook zo. Memorable moments in the studio. Nee, wacht. Hou mijn broer sa, ik zeg, hou mijn broer sa, boe